Dit keer gaan we aan de slag om een EHBA-kistje, oftewel Eerste Hulp bij Afscheidskistje te maken. Daarvoor heb ik een kistje gekocht bij de Action, gebruik ik mijn Cricut spullen. En ik heb nog wat transfer tape liggen wat ik nog een keer kan gebruiken. Ik gebruik dit keer een Smart Vinyl Removable. Hij is inderdaad verwijderbaar, wat op zich wel handig is voor als iemand anders het doosje toch voor iets anders wil gebruiken. Maar het blijft lang genoeg zitten erop om het toch op deze manier te kunnen gebruiken. Het is een Smart Vinyl. Dat betekent dat hij zonder mat in de machine kan. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief. En vandaag gaan we aan de slag om een Eerste Hulp bij Afscheid doosje te maken. Vergeet vooral niet te liken en te abonneren, want er gaan nog meer video's aankomen. Om je een klein voorproefje te geven, ik heb smart papier klaar liggen om stickers te maken. En ik heb bijvoorbeeld etspasta in huis gehaald. Dus er gaan nog wel wat nieuwe dingen weer aankomen. Voor dit keer heb ik gekozen om hetgeen wat ik wil maken al te maken. Het zijn allemaal losse stukjes letters. Het maakt ook niet uit, want ik ga ze zo meteen op het doosje plakken. Wat je aan de achterkant ziet, die ga ik zo meteen uitzetten voor het printen. Dat gaat op het oogje, dat denkt dat je dat inmiddels wel weet. En anders moet je even kijken naar een van mijn vorige video's. In elk geval gaan we dit dus printen, pellen en dan erop plakken op het doosje. En dan gaan we het doosje vullen met allemaal lekkere dingetjes. De squares heb ik in elk geval gebruikt om te kijken of mijn teksten niet te groot zijn. Maar dat ze er gewoon netjes in passen. Ik ga dit bestandje ook delen, zodat je hem eventueel kunt maken, kunt aanpassen, kunt gebruiken. Ja, eigenlijk alles kunt doen. Als je het nou niet eens bent met het lettertype, dat is wel mooi, want dan kun je gewoon eentje aanklikken. En dan ga je een lettertype kiezen die jij graag wil hebben. Ik kies even voor enkel laag. Dat is in dit geval, vind ik dat handig. En ik zet vaak de gekernd uit. En dan kun je gewoon kiezen welk lettertype jij leuk vindt. Ik zet hem op enkel laags, want het is snijden en schrijven. Je moet even goed opletten, want soms staat er hierbij dat je ervoor moet betalen. Je ziet hier ook enkel laag snijden, maar ook schrijven. Alles kun je hier aan de zijkant vinden. Nou, als je degene hebt gevonden die je wilt hebben, dan is het handig om even de naam te onthouden. Dus je wil bijvoorbeeld, ik zeg maar even deze. De BFC Christmas cards. Nou, dan zie je hem ook gelijk veranderen. En als je nu bijvoorbeeld deze ook wil veranderen daarin, dan klik je hierop en dan ga je hier zoeken naar die BFC. Zoeken. En dan komen er meer tevoorschijn, maar je kan ook Christmas, want dat stond erbij. En dan zie je hem tevoorschijn komen. Als ik deze nu aanklik en ik ga naar een ander lettertype, dan blijft hij op dit zoekstandje staan. Dus dat is wel handig en zo kun je snel alles dezelfde lettertype geven. Voor nu ga ik dus op zoek naar B-lak om deze weer even terug te zetten. Voordat je gaat printen haal je weer even je achtergrond vierkantjes die je puur voor de maat hebt gebruikt even weg. Dus je klikt ze uit met het oogje. Vergeet ook tussendoor niet je project op te slaan. Opslaan als, dan kun je het een naam geven en opslaan, ik heb het al een naam gegeven, dus ik druk gewoon op opslaan. Vervolgens ga je naar maak het. Vervolgens ga je naar maak het. Ik heb een Smart Vinyl Removable. Smart
betekent gewoon dat het zonder mat in de machine kan. Dan klik ik op bevestigen. En dan kan ik hier gewoon een beetje schuiven, zodat het komt te staan zoals ik het handigst vind op de mat. Ik moet het natuurlijk wel nog ook een beetje los kunnen knippen van elkaar, dus daar moet ik wel een beetje rekening mee houden. Ik hou er altijd wel van om het zo te plaatsen dat ik ook echt wel zo min mogelijk vinyl kan snijden, zo min mogelijk vinyl verspil. En soms is dat even zoeken en puzzelen. Hij staat op without matte. Ik hoef de mirror niet aan te zetten, want ik ga het niet spiegelen. Het is gewoon vinyl wat ik erop ga plakken. Op een platte achtergrond, dat is wel fijn. Ik ga verbinden met mijn Joy en ik ga de Joy het laten snijden. Ik heb hier de stand Smart Vinyl Permanent. Nou, alles smart is dus als je het zonder mat erin doet. Het is een Smart Vinyl Removable, dus die stand ga ik ook kiezen. En dan ga ik mijn product laden en maken. We gaan hem dus even laden. Je ziet dat hij al staat te knipperen. Ik heb hier het doosje. Nou, het doosje is echt nog gloednieuw. Dus ik laat hem even gewoon zo. Het maakt verder niet uit op welk vakje ik wat klik. Als ik maar zorg dat die middelste lange dingen ook op de middelste gaan komen. Deze heb ik gewoon gevonden bij de gereedschapsspullen bij de Action. Daar lag dit doosje. Eerst zo doen. Ik ga even zorgen dat hij recht zit. Moet ik hem even naar me toe halen. Ik krijg hem zo weer te zien. Ja. We gaan hem even goed aandrukken. En zo gaan we ze even op allemaal plaatsen. Ik zie nu net dat hij net het laatste stukje niet heeft opgenomen. In elk geval is dit het doosje geworden. En het idee is dan, want het is natuurlijk een eerste hulp bij afscheid, om hem te vullen met dingetjes. Nou ja, tof. Toffee omdat je tof bent. Om je op te kleuren wat M&M's. Omdat chocola altijd helpt. Om je hart te vullen met liefde, vruchtige hartjes. En om je op te frissen, daar hoort natuurlijk een Fisherman's Friend bij. Dus we doen hem open. En we gaan alles even vullen. Zo ziet het er vrolijk en gezellig uit. En heb je een leuk afscheidscadeautje voor iemand die weggaat. Deze teksten kun je natuurlijk op alles aanpassen wat je maar wil. En dit is het doosje voor bij afscheid. Heel erg bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. Dat zou echt top zijn. Als het goed is, ga ik volgende keer of met stickers aan de slag of met etspasta. In elk geval komen beide video's er nog aan. Dus ik zou zeggen, tot de volgende keer.